malo, malo dite tako, malo neću jako. Mooie speelweekend man. Mooie speelweekend man. Een mooie tijd erbij hè. Lekker in biersoepen. Hey jongen. Yes. Hey. Ja, alsjeblieft. Hey. Hey. Hoi. Ik doe de groetjes van Peppe. Oké. Hoi, ik ben Dennis Halters. En ik ben zit op voetbal, op squallenkaarbal. En ik ben Joet in de tent van een serieuze spelweek. En voor die dag. Hallo. Braadveldfans. Ja, we moeten hier middel weg, dus zijn we ook nog. Hoi, ik ben Boenie. Doei.